De CDA-fractie in de Tweede Kamer wil het naadje van de kous weten van de overname van het Urkerbedrijf Bulk Shipyard. Een Chinese investeringsmaatschappij heeft het bedrijf overgenomen. De fractieleden Van Dijk, Amouche en Palland hebben daarover Kamervragen gesteld aan minister Adriaanses van Economische Zaken en Klimaat. En we hebben nu contact met Inge Van Dijk van het CDA. Goedemiddag. Goedemiddag. Waarom stellen jullie over de overname van een bedrijf eigenlijk Kamervragen? Nou, omdat wij het heel belangrijk... Kijk, we hebben nu de afgelopen tijd vaker meegemaakt dat investeringsmaatschappijen uit het buitenland iets essentieels overnemen in Nederland. Nou ja, op zich gaan wij daar niet over en kan dat gebeuren. Maar we vinden het heel erg belangrijk om wel vinger aan de pols te houden. Want stel je voor dat dit een steeds grotere trend wordt, dan moet je je als Nederland wel afvragen, hé, waardoor komt dat nu? En willen we dat eigenlijk wel? Want ja, we weten allemaal, als iets overgenomen wordt door een grote investeringsmaatschappij en zeker eentje die ver weg zit, ja, dan gaat er toch iets veranderen op den duur in regionale betrokkenheid, aandacht voor ons land zelf, werkgelegenheid wellicht, et cetera. Nou, dan maken wij ons gewoon zorgen over. Vandaar dat wij vinden dat we daar kritisch op moeten blijven. En was het voor jullie anders geweest als het bedrijf van dichtbij was geweest? Bijvoorbeeld uit België of Duitsland of Amerika? Nou ja, het liefst natuurlijk houden we alles... Houden we die essentiële zaken dichtbij. Dan zijn de contacten wel iets makkelijker. We hebben natuurlijk ook niet voor niks een Europese samenwerking op verschillende fronten. Maar nu komt het wel heel erg op afstand te staan. En nogmaals, omdat we het de laatste tijd vaker zien gebeuren op essentiële onderdelen, vinden we dat we echt vinger aan de pols moeten houden. In Eindhoven is het onlangs ook gebeurd, hè, met innovatie, high-tech campus. Nou ja, er zijn wel echt regionaal belangrijke economische pijlers. En dan willen we wel gewoon, daar hechten we waarde aan, dat wel gewoon veilig te stellen voor Nederland. Ja, dus eigenlijk zegt u, het is meer de afstand dan dat het echt om China als land gaat. Ja, nou, nee, in dit geval is het eigenlijk en-en. Oh. En afstand, en we weten natuurlijk ook, kijk, we hebben natuurlijk Chinezen, dat doen ze natuurlijk heel slim. Die weten heel goed waar heel veel kennis zit. Onder andere in Nederland zit heel veel kennis. En wat is een manier om aan kennis te komen? Dat is toch om op gewoon slimme plekken je in te kopen. Zodat je ook gewoon kennis mee kunt nemen naar je eigen land. En daar je eigen land beter van kunt maken. Ja, nogmaals, okay. Het is niet verboden. Het mag. Ja. Alleen, we moeten ook aan onze eigen positie denken als Nederland. Ja, maar het is natuurlijk niet gezegd dat dit Chinese bedrijf dat ook van plan is natuurlijk. Nee. Bij. Hè? Dus is dan de vraag, behandelt u dan China in dit geval anders? En neigt dat dan niet naar vooringenomenheid? Nee, we behandelen China niet anders. In dit geval is het toevallig een Chinees bedrijf. Vandaar dat wij hebben gezegd van, goh, laten we nou gewoon eens zorgen dat we precies weten hoe het zit. Om te voorkomen dat het te vaak gebeurt en dat we er gewoon vanuit Den Haag niet alert op zijn. Ja. En misschien krijgen we gewoon hele goede antwoorden. Het zijn ook geen vooringenomen vragen, het zijn gewoon open vragen. Ja. Krijgen we gewoon goede antwoorden. Hebben we onze minister in ieder geval alert gehouden van, hey, let op, we vinden het wel een belangrijk onderwerp. En zo werkt ook een beetje de controlerende taak van een Kamerlid. Ja, wilt de minister alert houden, maar wat verwacht u dat de minister kan antwoorden? Ja, dat gaan we zien. Ik denk dat ze misschien op sommige vragen zal ze geen antwoord op kunnen geven, omdat het echt aan bedrijven is. Dan zal ze ons dan ook eerlijk toegeven. Maar ik verwacht ook gewoon dat de minister gewoon zich in deze casus gaat verdiepen. En dat wij daar gewoon wel met ook een stukje visie van deze minister op terugkomen. Van ja, goh, hoe wil ik in zijn algemeenheid omgaan met het stukje beleid op familiebedrijven, beleid op regionale bedrijven. Hoe behouden we die voor de regio's? Ja, dus het is en-en. Het is enerzijds, je ziet een stukje overname. Vinden we dat erg, vinden we dat niet erg? En moeten we er iets mee aan de andere kant? Wat is je beleid en je visie erop? En moeten we er misschien een keer opnieuw naar kijken? Ja. Nou zit Bulk Shipyard natuurlijk op Urk. In de vraag aan de minister willen jullie ook meer weten over de status van de maritieme servicehaven bij Urk. Ja, en dat is eigenlijk omdat die discussie natuurlijk ook al een tijdje loopt en speelt in Urk. Dus wij vonden, aangezien dit nu heel specifiek in Urk speelt en natuurlijk wel min of meer met elkaar raakvlak heeft, vonden wij het ook wel een moment om daar weer een extra vraag over te stellen. Dank voor de toelichting. Inge van Dijk van het CDA.